We hebben een spel gemaakt genaamd het Digismaggie-spel. Het spel leert ons hoe we met de pen moet omgaan. Op het spelbord staan vakjes in verschillende kleuren. Als je op een zwart vakje komt, moet je terug naar start. Op een blauw vakje moet je een opdracht met muziek maken. Bij een rood vakje kan je alle soorten vragen krijgen. En bij een oranje vakje moet je vertalen met de pen. De laatste kleur is groen, waarbij je vragen in verband met rekenen krijgt. Het doel van het spel is om de vragen juist te beantwoorden en als eerste te finishen. Het luisterverhaal van Sneeuwzwartje is gemaakt door 4 kinderen van het 6e leerjaar. Het verhaal is gebaseerd op Sneeuwwitje. Sneeuwwitje is vervangen door Sneeuwzwartje en is de rol van een digipen. We hebben het verhaal geschreven en opgenomen via de digipen. Je kunt het ook beluisteren via de computer. We hebben ook met enkele andere scholen, de partnerscholen, een luisterstrip gemaakt. Dat is ongeveer hetzelfde als zo'n luisterverhaal. Dit is eigenlijk het programma dat je ziet op je computer. Daar staan alleen maar puntjes op. Mijn bereidwillige assistent is net de strip gaan halen. Normaal gezien is het de bedoeling dat je met je pen op de stripplaatjes eigenlijk drukt op die bolletjes en dan komt het geluid dat erbij hoort, dus de dingen dat de personen zeggen, die komen dan uit uw pen. Maar omdat de pen veel te stil is, gaan jullie dat niet horen, dus zal ik de bolletjes op de computer aanduiden. En zij zal de strip laten zien aan jullie. Op naar de maan. Joepie, ik mag eigenlijk naar de maan. Joepie, ik mag eigenlijk naar de maan. Ja, de Juno ben toe. Koffie op mijn astronautenpak. Eindelijk, nu kan ik eindelijk mijn vlag zetten. Zeg. Nou, nee, niet die van nu, hè? Oh, nu kan ik mijn vlag niet meer zetten, dat is spijtig. Dan zal ik maar ergens anders naartoe gaan, hè. Nee, een vlag is altijd mooi op de baan. Oké, dan zet ik hem hier. Bedankt. Dag. Ik heb de luistertjes gemaakt. Het is een spel om beter met de pen leren om te gaan. Je kan het spel alleen of met meerdere spelen. Om de quiz te starten moet je op de eerste letter van de vraag duwen. Dan wordt de vraag voorgesteld. Als je denkt dat je het antwoord weet, dan schrijf je het op en duw je op de A van antwoord. Dan wordt het antwoord voorgezegd. Zo kan men de pen leren kennen en tegelijkertijd amuseren. We hebben ook een paar onderzoeksopdrachten gemaakt. Enkele voorbeelden met de reacties van de kinderen zijn: wat is het gewichtsverschil tussen een digitale en een gewone pen? Een gewone pen weegt ongeveer zo'n 10 gram. De digitale pen weegt 36 gram. Het gewichtsverschil is dus zo'n 26 gram. Plastificeer het digipapier. Kan je nu ook beluisteren wat je hebt opgenomen? Wanneer je het digipapier hebt geplastificeerd, kan je nog steeds beluisteren wat je hebt opgeschreven. Ga naar het eerste leerjaar. Laat de kindjes van het eerste leerjaar of kleuters inschrijven met de pen. Lukt het voor hen? Is het pen niet te dik? Is het pen niet te zwaar voor hen? Het is te dik voor het tweede kleuterklasje. Het is niet te zwaar. Ze kunnen er mooier mee schrijven dan met potlood. Tekeningen maken ging iets minder vlot. We hebben de kleinste jongen uit het eerste leerjaar gevraagd om met de pen te schrijven. Alles ging perfect, behalve de pen was een beetje te groot. Ik heb de mening van de kinderen van het tweede leerjaar gevraagd. We hebben een paar filmpjes opgenomen die je moet zien. Eerst, vind je de pen mooi? Ik vind de pen zwart en te dik, dus ik ga hem proberen wat dunner te maken en ook een ander kleurtje te geven. Ik vind de pen wel mooi, maar ik zou het ook al andere kleuren kunnen geven, want zwart is heel zwart. Zoals rood of groen, dat is wel een beter koolstofslag. Een dikke pen en een bleu en
niet een groot scherm. Wat ik niet goed vind is, moet die meer de kleuren zijn en is te groot voor de deze vier. Vind je de pen handig? Niet te zwaar, makkelijk vast te houden? Ik vind de pen heel handig, want ik kan er heel veel mee doen, zoals woorden vertalen, rekenen, muziek spelen enzovoort. Ik vind dat het wel een beetje zwaar is voor een pen. Dat is wel, maar we zijn wel kapot, en daarom moet ik hem niet hebben. Maar voor de rest is hij wel handig. En daarom is hij bij iemand anders misschien perfect. Hij is ook wel goed door te vertalen en zo. Ik vind die wel heel handig, omdat we zoveel kan doen, zoals muziek maken, rekenen, of gesproken tekst opnemen, en vertalen, waardoor we zoveel dingen kan, of de zware en dikke en lijst dingen kan vastnemen. En is het moeilijk om de pen te gebruiken? Nee, omdat dat een beetje moeilijk met al die dingen, dat zo leuk om uit te staan. Heb je het snel geleerd, dat moet je wel... Ik heb het snel geleerd. Wat is de leukste functie van de pen? De leukste functie vind ik het vertalen, want zo kan je een taal leren en ook woordjes in het Engels of het Chinees of in het Zweeds of Spaans of zo. Ik vind het leuk dat je ook talen kan spreken. Neem je bijvoorbeeld dat je iets van Fransen bent met een radio of zo, dan kan je dat ook op een basis doen. Dan kan je daar ook al een plek van de Chinees heel goed lezen. Ik heb piano gekozen omdat het is handig, want een echte piano is duur en je kunt je eigen melodie leren en je kunt piano en je kunt piano spelen. Wat zou je nog mogen uitvinden om de pen mee aan te vullen? Waarom zou je dat een goede uitvinding van een pen vinden? De handigste functie vind ik dat de pen een leeshandig en verstandig misschien kan worden, omdat het moeilijk is als je leeshandig bent met een leeshandig pen te schrijven. Het zou handig zijn als de pen ook een lampje krijgen, want in het donkerschijn is het zo handig. Dan kun je het als lampje gebruiken. Ik vind het niet zo handig dat je niet zoveel woorden kent en dat je het niet goed kan lezen. Het zou ook de taal van Nederlands spelen. Het zou leuk zijn dat je met de pen naar de radio kan luisteren of liedjes luisteren. Het zou ook leuk zijn als er tussen de boek draden zetten wanneer je internet kan chatten en zo. Ik zou het leuk vinden om als er een steeds belt te doen, moet ik je de dingen kan doen. Wat vind je niet zo goed aan een pen? Waarom vind je dat niet goed? Een goed geleerd wel zijn, altijd wel een beetje actief was, want ik vind het strandje. En elke ochtend doen we ons special taak, van een meter aan de picnic challenge en van de loon krijgen dan een Dat was hetgeen dat de kinderen in Wilson allemaal voorbereid. Ik zou zeggen, een tafel pakkans voor de